Veolia ziet af van het beroep in de rechtszaak tegen de provincie Limburg over de aanbesteding van het openbaar vervoer. En ook vervalt de dwangsom die Veolia had geëist. De nieuwe concessie voor het openbaar vervoer ging vorig jaar naar Arriva, nadat Abellio zich terug moest trekken. Veolia vond dat de aanbesteding opnieuw moest en stapte naar de rechter. Die zaak is nu van de baan en er zijn geen obstakels meer. Veolia zal dit jaar nog extra materieel gaan inzetten op de Maaslijn, zoals eerder was gevraagd door de provincie. En die zal 1,2 miljoen euro overmaken naar Veolia aan het eind van de concessie, wegens goed presteren. Niels Rompen is bij het provinciehuis. Niels, goed nieuws voor Limburg. Ja, daar lijkt het wel op, want de weg is nu vrij voor Arriva. En ook gedeputeerde Patrick van den Broek is blij dat er nu een einde komt aan dat maandenlange durende conflict. Goed nieuws voor de reiziger, voor de medewerkers van Veolia, voor Arriva, ook voor de provincie. En wij focussen nu al onze aandacht en energie op het enerzijds realiseren van die nieuwe concessie en op infrastructureel gebied ook de verbinding te realiseren tussen Aken, Heerlen, Maastricht en Luik. Waarom trekt Veolia het beroep precies in? Ja, ze hebben een afweging gemaakt en het lijkt ze toch beter om het beroep in te trekken. Ja, ze hebben ook zelf het initiatief getoond. Laten we even luisteren naar de topman van Veolia. Wij hebben als partijen bij elkaar gezeten en ook geconstateerd dat als je alleen voor je eigen belang gaat en dat probeert af te dwingen met rechtszaken, dat een heel ingewikkeld en langdurig proces wordt. De uitkomst van een eventuele rechtszaak had alle kanten op kunnen vallen. Had positief kunnen uitvallen voor Veolia met als gevolg 2 jaar lang verlengingen van concessies, vervolgrechtszaken, met uiteindelijk de reiziger op de laatste plaats en de medewerkers op de voorlaatste plaats. Vandaar dat wij besloten hebben om het bezwaar in te trekken, proactief verder te gaan in samenwerking met de provincie en uiteraard ook Arriva als de komende concessiehouder, om ervoor te zorgen dat wij deze concessie met opgeheven hoofd kunnen verlaten. Onze medewerkers trots kunnen zijn op wat wij de afgelopen 10 jaar hier in het openbaar vervoer gerealiseerd hebben. De weg is dus nu vrij voor Arriva. Vanaf december 2016 gaat 15 jaar lang Arriva het openbaar vervoer in Limburg verzorgen.